Het fijne van het spelen, je kan er twee dingen van. Je kan er zitten gaan en je zegt van, ik ga wat ontwaan, verantwoord of net verantwoord. Nou, ik ben amateurorganist, dus er gebeurt meer onverantwoord dan verantwoord. Daar kan ik wel eerlijk in wezen, want ik heb die opleiding net hand. Maar het spelen van mooie stikken, ja, dat wil ik net missen, laat het stellen. En dat is voor mij ja, mijn hele lust in mijn leven, en dat wil blijken. Ik ben van al mijn jongenstijd ben ik dus bezig met muziek maken. Zowel dus bij het korps ben ik dus begonnen bij mijn muziek, of de sopraansax, als met het kerkorgel. Maar het mooie van het kerkorgel is, en ik van de oororgel, dat is dat je kan een soort orkest bij me bouwen. Wat wil dat zeggen? Een broer van mij die speelt altsax. En die is er nog net mee stoppen, maar hij zei, ik speel je net elke dag meer. Hij zei, ik steen maar al in het te spelen. En als toespelers, dan look ik een perigestus uit. Ik heb alle minuut heb ik orenklanken, ook dat wel. Hè? En ik heb een soort tussen de aanhalingstekens orkest bij me staan. Dit is het orgel waar ik nu speel. Dus je zou hier dus 1, 2, 3 klavieren en hier het pedaal. Dit is een normaal elektronisch orgel, met elke printplaten erin en weet ik wat voor toestand. Maar er zit een MIDI-installatie. Hier niet wel eens van Jet? Eigenlijk net. Nee. Misschien heb ik wel eens van Jet, maar nooit op mijn trotdrong wat er nou precies al exact inhoudt. Dus er is een computer komen, er is een geluidskaart komen en ja, het spultje moest aanpast worden. En voor uw speelt, je kan er nou op alle wargels spelen van de vrouw, zeg maar? Nou, net alle. Oh. Maar er binnen, nou, ik weet wel net precies hoeveel. Ik heb ergens een listje nog in de map zitten. Ik denk wel 3 afjouwers. En die ene die kost €75 en de andere kost jou een heel 400, €600. Het is nagelang de grootte van het orgel. Ik zet er nu dus een Italiaans orgel. Het is een vrij nieuw orgel. Er zit een heel groot verschil tussen dit orgel en wat ik nu krijg hier. Dat komt ik door de akoestiek in het kerken mooi natuurlijk, want dit is heel anders. Alhoewel dus het kerkorgel natuurlijk altijd de pre heeft, ben ik hartstikke blij met dit. Ik hoef net een uur in een koude kerk te zitten, want ik speel je elke dag een uur tot 2 uur. Is het nou zo dat je op elke jitje een wargel krijgt? Nee. Oh. Nee. Nee? Wie het maar zegt.